Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En na de reclame gaan we dieper in op een onderwerp waar de afgelopen tijd heel veel over te doen geweest. Namelijk de nieuwe regels voor reizen met een minderjarige. Daarover later meer. Laten we beginnen met het belangrijkste nieuws van vandaag. Enorme ravage bij een inbraak in Punda. Vanochtend om 4 uur hebben onbekenden een enorme ravage aangericht bij een inbraak bij een winkel met de naam Uptown. Deze bevindt zich in Punda en rond 4 uur stopte daar een pick-up voor de deur. Kwamen er mannen uit met een sloophamer, haalden een deel van de voorkant, de glazen voorkant er helemaal uit. Trokken allemaal merkkleding en allemaal dure spullen mee en wilden daarmee vandoor gaan. Op dat moment kwam er een bewaker, er ontstond een worsteling en de dieven zijn met de telefoon van de bewaker meegegaan, of de mobielefoon, maar in ieder geval een communicatiemiddel en zijn er daarna vandoor gegaan. Een enorme ravage achterlatend en een bewijs dat het keer op keer weer gebeurt op Curaçao. Midden in de nacht inbraken, puur voor gewin natuurlijk, want het gaat alleen om luxe merkkleding die gestolen is. De politie zit er achteraan. Het rapport over de Girobank is klaar, dat meldt de Extra. Het is bijna 4 jaar geleden toen de Girobank in problemen raakte. Dat was in december 2019 en uiteindelijk de deuren sloot en ook mensen lange tijd niet meer bij hun rekening terecht konden. Wat is er precies gebeurd? Wat moet er gebeuren? Zijn er schuldigen? Al die zaken staan in een rapport. Dat is opgesteld door Deloitte. Die is namelijk ingeschakeld door de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Het rapport is overhandigd aan de regering en die bepaalt nu wat er verder gebeurt en welke andere stappen er moeten worden genomen. Maar het rapport, dat is klaar. Dus het onderzoek is afgerond. Nieuwe aanwijzing voor het CMC. Binnen 4 dagen heeft het CMC 2 keer een aanwijzing gekregen. En de Extra meldt vandaag dat deze tweede maatregel toch wat verdragender is. Het gaat er namelijk om dat de inspecteur-generaal Servin Kelly aan het CMC heeft opgelegd dat ze er alles aan moeten doen om te zorgen dat er voldoende medisch specialisten zijn. U weet het, er was natuurlijk een discussie over de vraag of er een normering kon worden opgelegd aan het salaris van de medisch specialisten. De rechter heeft dat gezegd dat dat zo is. Ze vallen binnen de wet normering topinkomens. Als gevolg daarvan hebben sommige specialisten gezegd dat ze weg willen gaan. Ze zouden te weinig verdienen. Maar nu zegt de inspecteur-generaal CMC, je moet er alles aan doen om te zorgen dat dit niet leidt tot te weinig artsen en daarmee problemen voor de patiënten. De aanwijzing behelst dus dat het CMC er alles aan moet doen om te zorgen dat er voldoende doktoren zijn. Doen en STSK accepteren voorstel. Het lag even stil, het overleg tussen de onderwijsvakbonden Doen, STSK en de overheid. Maar gisteravond hebben de 2 bonden een akkoord gegeven, de leden hebben een akkoord gegeven aan een voorstel dat met de regering moet worden besproken. Het gaat over de vakantiedagen voor niet-onderwijzend personeel, over de uren, de werkuren en dergelijke. In ieder geval de vakbonden hebben hun positie ingenomen en willen nu overleggen met de regering. Noodmaatregel voor ACU. Er was afgelopen zondag een grote ledenvergadering bij deze coöperatieve bank. Toen is er besloten dat het dividend moet worden uitbetaald. Maar er is nog steeds geen akkoord over een raad van toezicht die de nieuwe directie moet benoemen. Hierop heeft de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten ingegrepen. Die gaat er nu voor zorgen dat een dergelijke raad er is, dat die een directie kan benoemen en daarna kan de ACU zich gewoon weer volgens de regels houden. Zo zegt de Centrale Bank die het een kleine ingreep noemt. De horeca wil compensatie. De Koninklijke Horecavereniging hier op Curaçao, dus de Koninklijke Horecavereniging Nederland op Curaçao, die heeft een brief gestuurd aan de regering, want ze willen compensatie van Aqualectra voor de 2 blackouts op 8 en 15 juni. Dat heeft schade opgeleverd, onder meer eten moest weggegooid worden, personeel moest worden betaald
en er kon niks verkocht worden. Daarom willen ze een compensatie en vinden het niet meer dan normaal dat ook in de toekomst de leden gaan bijhouden welk verlies er geleden kan worden, welk verlies er wordt geleden in het geval van stroomuitval. Volgens de horeca gaat het niet goed met de horeca in de zin dat ze aan het opkrabbelen zijn nog van de coronapandemie. In sommige gevallen gaat het heel goed, maar ze hebben nog steeds een financiële onduidelijke situatie. Zo'n stroomuitval, dat is nadelig en moet gecompenseerd worden. Brutale roofauto-onderdelen. Het is bijna dagelijks nieuws. Dieven die een auto openbreken en dan er met onderdelen vandoor gaan. Maar gisteravond is dat gebeurd gewoon in de tuin van een persoon. De dieven hebben een hangslot opengezaagd, zijn daarna in de tuin gekomen, hebben een ruit kapot geslagen, de auto geopend, zijn er met onderdelen vandoor gegaan en de eigenaar van de auto was natuurlijk erg geschrokken. De politie van Rio Canario onderzoekt de zaak, maar het is het zoveelste bewijs van brutale auto-onderdelen diefstal. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan even over naar de reclame, dan ben ik meteen bij u terug. Pizza Hut a cumprir 40 años y así nos celebré en grande. Con nos celebration meal. 2 small pizza, 1 topping, 6 cinnamon sticks, 6 breadsticks, pa 40 florin. Cheese y enabodatos nang patras di ebon y tire de buzong. Asina, boting chance di gana, di edepes nang di correnden for 2. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. In de Roermondstraat is vanochtend een lichaam van een man gevonden. Hij is overleden en uit eerste onderzoek lijkt naar voren te komen dat dat onder verdachte omstandigheden is gebeurd. Er is nog niet veel duidelijk over wat voor omstandigheden dat zijn en de politie heeft de zaak in onderzoek. Maar in ieder geval wordt de zaak serieus genomen en wordt verder bekeken of het daadwerkelijk om een natuurlijke dood gaat of dat er meer achter zit. Later vandaag op de sociale media van de Extra en zeker morgen in de krant hoort u hier meer over. Dan gaan we naar een heel ander onderwerp en dat heeft te maken met het reizen van minderjarigen. We spraken daarover met Daniela Victorina van het ministerie van Justitie. Want er is veel te doen geweest, nog steeds eigenlijk, over deze nieuwe regels. Er is een circulaire voor reizen met een minderjarige uitgebracht. Dat ging al per 1 juli in. Dat is uiteindelijk, heeft de minister gezegd, dat er een overgangsperiode tot 1 augustus gaat. Maar er is heel veel onduidelijkheid over deze situatie. Voor ons reden om met mevrouw Victorina te bellen en te vragen, wat is er precies veranderd? Wat is er precies veranderd? Nou, veranderd is, of eigenlijk gestructureerd. Zou ik zeggen, niet veel veranderd. Omdat al eerder was het zo dat je je moet identificeren en dat je moet bewijzen dat je met je kind aan het reizen bent. Of dat je de toestemming van de ouders van het kind die met jou naar het buitenland reist, kan bewijzen dat je de toestemming hebt van de ouders. Dus het kader daaromheen is hetzelfde gebleven. Ja. Wat we hebben geprobeerd te doen is het structureren van de bewijsstukken dat je kan overleggen, zodat voor iedereen het duidelijk wordt. Dus zowel voor immigratie dat moet controleren, als voor het publiek. Want in het verleden is het zo, of tot nu toe is het zo, dat mensen toch, hoewel dat toch een beetje aangenomen wordt, dat het bekend is dat iedereen zich moet kunnen identificeren en ook voor kinderen moet kunnen laten zien dat ze de juiste gezag hebben in deze. Komen ze aan bij migratie zonder de juiste papieren of zonder te kunnen bewijzen dat ze toestemming hebben om met het kind te rijden. Dus het doel van het beleid is eigenlijk dat iedereen zo'n beetje de regels van het spel op de hoogte zijn van de regels van het spel en dat iedereen dan voorbereid is bij het reizen. Volgens Daniela Victorina van het ministerie van Justitie en verantwoordelijk voor de
invoering voor deze nieuwe regels. Benadrukt dat het eigenlijk geen nieuwe regels zijn. Er wordt gewoon gewerkt aan de hand van het wetboek dat al bestaat. Er wordt alleen verder nadruk gelegd op sommige zaken die meer gestructureerd moeten worden. Aldus mevrouw Victorina. En tegelijkertijd heeft de minister ook gezegd dat er een overgangsperiode tot 1 augustus is. Dus een reden tot grote paniek is er niet, maar mensen moeten zich wel goed voorbereiden. Ja, precies. Want inderdaad gaat het beleid in per 1 juli met een overgang tot 1 augustus. En tussen in de juli-periode mag je met andere documenten of oudere documenten het een en ander kunnen bewijzen. Maar je moet het wel iets bij je hebben. Het is niet zo dat je zonder papieren of zonder bewijzen gaat reizen. Duidelijk. Hey, bedankt en ik hoop dat de mensen nu meer op de hoogte zijn wat ze moeten doen. Als ze het na willen kijken, waar kunnen ze dan terecht? Is er een website? Ja, tot nu toe is de Copiarno.cw. Ja. Daarop staat het hele beleid en alle vereisten per gevallen. En ook de verschillende formulieren, want er staan de formulieren in Nederlands, Engels en Spaans. Dus je kan kiezen in welke taal die je dat gaat invullen. Want je moet ook rekening houden dat misschien dat je naar Amerika gaat. Ja. En dat je dat daar kan laten bewijzen. Dus dan kies je dan voor Engels. Maar als je naar Colombia gaat, kan je voor Spaans kiezen. Zodat je ook daar dat kan laten bewijzen. Op het moment dat de circulaire werd gepresenteerd, was duidelijk dat sommige mensen snel nieuwe papieren moesten zoeken. Dat leidde tot enige schrik, maar volgens mevrouw Victorina zijn er inmiddels langere openingstijden bij Kranjci, zodat mensen makkelijk hun papieren daar kunnen halen. Ook voor het benodigde uittreksel van het, dus langere openingstijden bij Kranjci voor het benodigde uittreksel voor het kind. En ook voor het afhalen van een uittreksel uit het gezagsregister bij Hof van Justitie zijn er langere openingstijden ingesteld om maar te zorgen dat iedereen op tijd zijn of haar papieren kan krijgen. En de minister heeft, zoals net al gezegd, een overgangsperiode ingevoerd. Ja, bij elke informatie weer probeer ik het uit te leggen dat wie is een minderjarige is al lang in het burgerlijk wetboek. En dat een minderjarige geen rechtshandeling mag doen zonder toestemming van hun wettelijke vertegenwoordiger staat ook al lang in het wetboek. Dus het is gebaseerd daarop. Het is gebaseerd op het feit dat de ouders moeten kunnen bewijzen dat zij gezag hebben over de kinderen. Vooral als ze niet getrouwd zijn. Want vanuit de wet is het zo dat als ouders getrouwd zijn, dat ze automatisch allebei de gezag hebben over hun kinderen. Voor die groep verandert er bijna niets. Ze kunnen met een trouwboek reizen. Als ze allemaal gezamenlijk reizen, is er geen enkel probleem. Er is geen extra document op te zoeken. Je kan gewoon met je trouwboek reizen of een bewijs daarvan. Voor ouders die gescheiden zijn of ouders die nooit getrouwd zijn geweest, het feit dat je ook samen met je kind reist, hoef je dan ook niet veel extra's te bewijzen dan dat het jouw kind is. Ja. Dus een uitrechtse geboorteakte, et cetera. Ja. Het komt erop dat vooral ouders die niet meer samen zijn en zo, die moeten bewijzen dat ze of de toestemming hebben van de andere ouder, of moeten ze bewijzen dat ze geen toestemming van de andere ouder nodig hebben. Ja. En daar komt er iets meer, want daar moet je wel kunnen bewijzen dat je alleen gezag hebt. En dat krijg je alleen door middel van de uittreksel van de gezagregister bij het gemeenschappelijk hof. Dat was het belangrijkste nieuws. Dan rest mij nog u te vragen voor iedereen die ons op Facebook volgt om de knop follow te drukken. Het gaat erom dat u ons volgt op Facebook. Bekijkt u het op YouTube, dan kunt u de knop subscribe of abonneren indrukken. Daarbij heb je ook de mogelijkheid om een belletje aan te klikken en op all te drukken. Dat betekent dat elke keer als er nieuws is van Access Journaal, dan wordt u daar via YouTube van op de hoogte gesteld. Tot zover het belangrijkste nieuws. Morgen zijn we er weer. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.